was het direct dat ja, dat is wat ik zoek of dit is wat ik wil. Dat is 28 jaar februari zat ik die uren op de marktplaats. Op het elektronica ingezet. Ik heb de koplamp uit het huis gehaald. Een andere koplamp ingezet. Nu lijkt dat een 3 mm led. Ik kan de bovenkant uit het zak gebeld. Oranje lentjes. Ik kan voor de onderkant uitgebeld en ik op de kaart gemaakt en erin gezet. Er zit 22 kilo om. Weerstand zit er tussen. Alleen omdat ik zo klein dat je haast niet ziet branden. En dan rij je met die onder om, dan zie je haast niet branden. Hetzelfde met de zetels. Ik heb het al voorbereid. Hij kan de zijkant, de binnenkant, hij kan de geit van 3 mm. Maar dus een heel klein lekje komt. Dus een heel zwak licht. Heel licht. Ja, kan ik het behoorlijk laten zien, dus zo heb ik behoorlijk extra nodig. Ja, en anders zou je dan met een spindel moeten gaan werken. We hebben gekeken, dat is zo groot als het goed gewerkt en hij gaat het steken. Ja. Ja, anders zou je bezig spreken met een riem moeten gaan werken. En dan 1 motor in het midden en dan 2 spindels op de zijkant en die als dus door de motor aangedreven wordt. Ja, maar het is gewoon, als je zo'n schuld, dan ga je naar dat soort dingen kijken. Wat is het nou? Ja, maar hydraulisch is wel goed, maar het is niet. Spindels daarentegen, dat kun je goedkoper maken. Ja. Dat is behoorlijk zwaar. Ja. Dat zijn allemaal dingen waar je rekening mee moet houden. Kijk, ik wil het ene, maar dan wil ik ook het andere. Kijk, en dan ga ik denken van hoe kan dat in het best oplossen? Kom ik daarmee in het probleem? Kom ik daarmee in het probleem? Hoe kan ik dat weer oplossen? Hoe kan ik dat weer oplossen? Je bedenkt iets en of het gaat met je in moet, of het ligt in het probleem. Ja, en dan is het een kwestie van wat ga je met het probleem doen? Ga je het probleem aanpakken of ga je gewoon zeggen van nee, ik ga gewoon accepteren het oplossen. Dat komt 19 netjes. Dat is helemaal een serieus opnemen. Dat is ook in de box. Daar komt een elektronica over en onder de vloer van de turbine komt een vervanger met de regelaar komt daar omheen. Dat is zo fijn. Ja, zo kijk hoe gaan we het doen. Dan ken je de trailer en begin ik klaar met de truc gooien. Dat is normaal altijd makkelijk.
Nee. Voor mij is De trillen, dat waren de drugspuiten. Ja. bij met uitbrengen. Ja, dat komt allemaal nog. Oké. Dat is een modelboom, hè? Ja. Ja, dat weet ik. Ik heb daar ook niet 4 jaar over gedaan. Ja. Kijk, en je kunt wel het ene doen. Ik heb die Volvo daar, daar heb ik ook ongeveer 2 jaar over gedaan. Dat zeg ik. Ik wou dat ook 2 keer het interieur erin maken. Ik En weet dat wat je al bezig. en dan heb ik dat weg. Dat is gelukkig. Dat is toch leuk? Gangswijs komt er zo op dat er ben je een beetje sterk verloren kan liggen. Dus Daarom zijn de dieren bezig komen. Die doen zo dan zo. ja. Ja. Zonder meer. Doe maar even. Are we going to do what they say can be done? We've got a long way to go, and a short time to get there. I'll be nowhere to run. Keep your foot hard on the pedal, don't ever mind your brake. Let it all hang out, cause we got the love today. Maar ik heb ook nou met die Mercedes daar wat bloed geweest. Nee, maar dit was in feite, dat was een witte Scania. Oh, die staat daar. Die groene trailer daar. Die trailer hier. Ja. Daar heb ik hem naast gezet. En maar er komt een de bubbelen zijn niet klaar. En dan heb je zonder. Had je leuk? Ik hoor een minuut te pukken. Ik dacht, dat is aan de kant. Leg, zet het eerst aan en dan staat hij niet buiten pas. Want staat hij midden op.